We zijn hier bij LDODK. Leer door oefening de korfbalsport. Pardon? Ja, daar is het LDODK voor. En LDODK is de korfbalvereniging van de Gediek. En ter Wispel. En ze zijn de enige Friese korfbalvereniging dat uitkomt op het allerhoogste niveau. Ja, de Korfbal League. Sorry? Ja, dat is de competitie. Erwin Zwart beslist met zijn 11e treffer deze wedstrijd. 22-20. LDODK is in 6 jaar tijd van de eerste klas promoveerd naar de league. En daarom zijn we nou hier op ziek naar de toppers. Van de toekomst. Zo is dat. Nou, let op, komt-ie. Ja, maar deze stam is. Tje, samen met het. Yes! Hey Arjen, LDODK speelt al meer dan 10 jaar op het hoogste niveau. En het belangrijkste wat ze ooit bereikt hebben, is een derde plak op het NK. Oké. Maar ze willen altijd nog eens het Nederlands kampioenschap winnen. Maar dat is nog nooit lukt. Maar hoe wisten we dat al hier? Ja, Google. Tje, of hem is. Nou jongens, ik zit hier 5 minuten naar de Sjen. Dit liep het nergens op. En waar bestaat dan? Ik ben 11-4 en ik zit hier bij LDODK al 4-4. Nou, nog eens voor dan. Zo doe je dat. Maar hoe vaak traint u dan in de week? 2 keer per weekend. En wat is die grote dream? Kampioen worden, dat liep het me het leukst. En waar is Chisto dan in het team? Er is geen positie, juist in daar. Soms komt iemand juist in en dan kan je een trollingbal en alles nemen. En doe je dan liever aanvallen of verdedigen? Aanval natuurlijk. Ja? Ja, En hoeveel doelpunten maken ze dan ongeveer per wedstrijd? 2 draaien. 12 tot 3. Ja, En ben je dan topscorer? nee dat net. Dat net. Soms. Soms. En waar is die voorbeeld? Erwin Zwart. En waarom Erwin Zwart? Het is de beste van het eerste. Ik kan alles doen, zeggen. Wie zou daar bij de doel staan? Hier ben ik. Erwin Zwart is binnen op het Jereveen en is 33 jaar. Erwin begint met kwartbollen bij LDODK en bloot daar zijn hele carrière. En mooi succes! Mooi terug in, promoveert het LDODK naar het allerhoogste niveau. En dat net alleen nog. Erwin krijgt ook een uitnodiging voor het Nederlands team. In totaal speelt hij 5 jaar in oranje. 3 keer wordt hij Europees kampioen en 2 keer is hij de sterkste van de hele wereld. Erwin is 1 meter en 98 centimeter lang. En dat is best handig als je weet dat de kworbelkoer op 3,5 meter hing. Erwin had ook nog een oudere broer, André. Hij kwarballen ook. Maar eerlijk is eerlijk, Erwin is wel krekt wat beter. Maar zeg dat maar net in André. Erwin, hoe lang doet je al aan kworbal? Nou, dat is inmiddels alweer, zo'n 27 jaar, denk ik. Gaat Zo snel. lang al? Gaat snel, ja. En wanneer kwam de stoot erachter dat ze talent hier is? Ja, dat op een gegeven moment je korfbal begint voor je plezier. En op een gegeven moment dan kom je in de teams van Fries team, van Noordelijke teams. En van het Nederlands team naar je eigen eerste. Dus ja, zo. En wat was je mooiste moment van korfbal? Nou, het mooiste moment is toch wel echt de finale van de promotiefinale. Die we, nou dat is inmiddels ook alweer meer dan 10 jaar geleden. Maar toen promoveerden we naar het hoogste niveau. En vertel daar eens wat door, wat voor wedstrijd wie dat? Ja, zo die specifieke wedstrijd wie voor mij, toen wist we er nog niet eens succes. Maar dat was een hele mooie wedstrijd, omdat ik zelf heel goed was. Ik scoorde heel veel goals. En ja, zoveel meisjes, zoveel publiek van ons eigen erbij. En ja, dat was gewoon een fantastisch gevoel. En hij had hier een heel mooi feest. En ja, dat meidje maar 1 keer mij. Ja jongen, dat is geweldig. Als je in de finale gewoon alles erin schutten, dat is gewoon super. Een heerlijk gevoel. Nou ja, ongelooflijk. Ja, we zitten er nog steeds in, dus we maken nou nog iets hoors, mijn meidje. En dat is? Nou, het kampioenschap van Nederland zou wel echt een fantastisch iets wezen. En kist om een korfbal in de rekeningen betalen? Sorry, ik ben heel leidje. Kerst maar korfbal de rekening, zeker weten. Ja, jij kan het vertellen, ja. Maar dat mag wel echt international wezen. Want nou heeft nou die hele libben, heeft nou korfballen bij LDODK.
Ja, dat klopt helemaal. Er zijn wel verschillende clubs voor Westen. Ik ben ook wel eens in gesprek geweest met clubs, maar ja, ik vond het toch te mooi om hier te bloeien. Tuurlijk wil je het hoogst haalbare nog eens een keer helpen, maar los van dat had je zulke mooie dieren gehad. Je komt op fietsen altijd naar trainen en ja, dat vond ik gewoon machtig mooi en daarom ben ik blauw. En toevallig toen de gesprekjes weer toen kwam hier, ik ben een paar toptransfers, dus ja, dan ga je daarvoor. En we moeten nog een keer die finale helpen en dan, wat ik zei, dan wil je hem winnen. De teams binnen om maar wegen. Maar Jan is de eerste helft kent topscorer Erwin Zwart voor een liedskwartje zwartje 8-6. Van de. Van je? Ja. Het scheelt dus, hè? Krijg net, nou hier keer dan. Hier. Ja! Dat is nou 3 keer Europees kampioen worden, 2 keer wereldkampioen. Nou, dat is natuurlijk fabuleus. Monsterachtig. Net te lowen. Maar nou wil Roy echt heel graag wereldkampioen worden. Hast je misschien nog een tip van Roy? Een tip die vierde keer niet in wit. Tip is natuurlijk volle plezier houden in het korfbal en daarnaast trainen. Ja, dat zijn ze heel soort toppers, hè? Die zeggen Ja. altijd van je moet er de willen inhouden. Is dat zo belangrijk? Ja, dat vind ik zelf altijd wel. Dat ga ik al die jaren dienen dat de korfbal. Hè. Dan kom ik hier voor plezier en dan komt die top vanzelf. En Roy, is er misschien nog iets van die waar je nou heel graag nog wat beter in willen worst? Ja, het schutten. En dan wat ik in het schutten wil leren is afstand en de kracht. En kist door Roy dat leren? Nou, als je de kracht komt vanzelf. Ik ken Roy van Ouliets, dus hebben we het steeds krachtiger. En ja, het schutten is gewoon techniek vanuit de voeten, kracht vanuit de voeten helpen. En daarnaast het nijwiezen, dat zijn gewoon 2 hele belangrijke dingen. En dan komen die goals vanzelf. Maar die maken ze nou ook wat, toch? Voeten nu net helemaal cirkelkoor. Beetje kracht uit de voeten helpen. En nijwiezen. Zo, en nu haast hem eigenlijk wat de volle zak. Zorg ervoor dat het echt dat driehoekje aan gaat. Dus als elke keer de bal in het driehoek gaat en voor die neus. Ja, goed zo. En dan kracht u de voeten, hè? Zorg ervoor dat de voeten er net bij elkaar gaan, maar echt, er moet wel iets stukje tussen. Ja, goed zo, jongen. En nog krachtiger. Ja, de volle kracht, jongen. Hey. Nou, nu zit hij. Hier, dat moet vaker zitten, hè? Ja. Goed zo, jongen. Knibbels, hand, alles. Goed zo, jongen. Ja, hele mooie. Ja, hey. Hoppa. Ja, en dan komt nou de hamvraag. Hebben we je te krijgen met een topper van de toekomst? Zeker weten, dit is een echte topper. Hartstikke idee. Ik zit er ook weer altijd bij. Niet nummer. Hey Arjen, wij gaan volgende week eigenlijk in. Heel eerlijk, ik heb geen idee. Pardon? Nee, dat regelt mijn assistent. Dat is dan mijn assistent.